also. Why can't you go? I live take this. I don't go down that part. I don't go go in the lab. Send the power na kung. Here the power na kung for all. Here the. No pa go down ni wasi na jara also. The kung go down. Come on. Let jara down. Kune go na all go down. All down no paradise. Asana serna tron paradise. Little Miami, little Miami. You never know land go down. As I never take that one to the paradise. Sanato paradise. Yo soy una crisis ya. En los paredes a los tuños, a las macetas no lo botan. En una puse el manjar. Hacerle chaveta lo pongo. Yo mami. Digo mi mula. El día más no. Se eu oferecer a mim bom gostar de entrada. Eu tenho a fama dos oferecer só no peito assim. Eu não pongo aí. Não, que eu tá filha. Quando eu vou na hora. Para falar cracherimba. Da petida não homem, só eu vou no olho. Hoje para não pode parar na foi para o olho. Moro me de tá filha. E não se precisa ser com a mulher de me que se sentir a ouvir. Se eu amo. A bistora está de seguro dei. Vou saber de paradise, no atom. Vou saber de paradise, no atom. No destresse, descendo pra montar seu namoro. A la mole igual. Petegui, e não sabe de tomar isso. E preço não é stress. Não, não tem mais namoro. Ja. Goedemiddag volgers, goedemiddag broeders en zusters. Goedemiddag Wisranang. Udebaka? En natuurlijk gima krachti, ik moest even lachen, want hij argide pokudis dan strana na een paradijs. Ja, strana na een sweet paradijs. Maar wat to leidersporing en wat to aanporen baga. Ik moet even lachen. Want joh, alla day, mensen dat ik me kwalijk te mij lukken even heren. Goedemiddag Nederland, goedemiddag. Iedereen, alle volgers, ook mijn YouTube volgers tegelijk. Iedereen goedemiddag, goedenavond. Ja, ik probeer een beetje de techniek. We zien dat alles wat je de maar mee verander want we zijn. Dus we moeten gwenden samen de maar. Maar misschien de maar pot wel lokken welk zijn give jazz op baga. Ik zie Amsterdam. Ja mensen. Ik heb een vorige video. Dan heeft het tot wat tongen losgemaakt. Ja. Wat negatieve. Wat positieve. Isabi. Maar goed. Je moet dat in een balans toch. En kan je arkeer die. Zo een positief. Dus mi loopt dat negatief. Maar kom pikien tap de negatief voor zich. Want isabi na mabeantwoord alle desani. Toevallig met Taiwan dama. Want a dama Fanny. Tak ja, I'm not chance zo'n. Dat mi na bespreek bouwta. Maar ik was nog niet begonnen als vlogger of YouTuber of Facebook. En natuurlijk maar krakti. Want we maken actie dat je een fijn konta pa. Asani. Lekva natuurlijk temi tak mi nam scare ete. 22 November. Dat koluku sa. Ja, dus na een natuurlijke maar ingeving, volgers. Want toen mijn actie met op WhatsApp naar tap WeChat of voor de karasan, maar goed. En ja, dan met de aan natuur dankbaar dat we kan zoeken informatie. Want het kost ook tijd en energie, want ik allemaal sabi mee hustle. En ik probeer voor redden voor mij liefde aan het bedrijf, samen draai. Want ondernemen in Suriname is zeer moeilijk nu. Ja, wat toevallig tegen me dat ja, toen de zoon van de ex-president Amambe Sani Yereno en me pikas matu. Me piking, maar me bent op Facebook na YouTube. Me tak naam en toenam me kateta me be barde man. Naam en toenam. En ama hemzelf schreef me bij takangama.
Isabi? En temitak na nga libis ma toevallig bibebuna nga parati. Yere, ube de een partij, dus we taki en we betega man. Maar goed, de ene oor in, de ene oor uit, de man op bribi me. De man shimi trouwens kan me PCS er trouwens kan me ala zotsani. Maar de waarheid, absa, isabi, absakba. Temes don jaso, volgers, dan mines don taki voor beledigsma. Mines don taki voor bespreeksma. Isabi. Er zijn te veel dingen gebeurd in de afgelopen 10, 20, 25 jaar. Omdat we shitak afas fai god no de. Dan ube bar walo sani, Orange Movement, Red Suriname. En dat me wat bespreek via peers of bespreeksma. Het gaat niet daarom. Het gaat bij mij als dat de strana man, nanga de strana uma nanga wisranang, sa altijd mustanya ma pina. Dan wat toe leiders, ik tek ding, ages tak na, terema tek de sting, dan ma vergiet de ma. Daarom met taki. Mi nog kof kodja, anes mi ka tap tamara ara da mi ne tak moro, da ka luku, so opsa. Da wa luku, tak ala des masa gwa, we klagen onderling. We klagen, maar no wa mane op de mofo. No wa mane op de mofo, if na negatief of positief, maar je de jongen. Den hebben met takken en moet tan taki. En voor vetang minam taki, dan op volg moro, dan op tijd aan kusing, ne wara, tap i bigi bek. No kweki barba moro, scherier ede go knap na Gravenstraat of de Carapazino. Dan go knap tapa uku, dan moet ik wan vragen lekker snees man en me wai wan vragen. Dan mi dora PCS ja. Jere? E fu no bondru makandra mensen. Da ano luk uno era. Politiek op praat uno o ta misbruik uno. Want te uno jaso e klagen e pina dat trouwens regwa Leonsberg go setentori. Tra leiders e regwa Leonsberg. Da u feta ons refi, u feta Facebook, u kosma tu trama, unaf bondru. Unaf kwa wisra na go bondru era. Da yoshisa o mituno. Dus des masa i taksani. Daarom mine te kos mi ma of mi pa me puriu direct va a page me puriu direct. Ma i mag kosi, i mag takisani. Maar dan mo piki tu. Maar no kos mi mananga mi pa. Want mijn vader en mijn moeder mi pasala die niets mee te maken. Ja, dus if je attack your kos mi, no doing. Anders mo block you. Anders mi no block you. En de man strana tongo. Strana tongo na een moeilijk taal. If je niet begrijpt strana tongo do actie meer. Uno taksan zomaar. Als je geen Surinaams verstaat en kan praten. Ik verzoek de arkiwa aan te probeer te luisteren en goed te luisteren. Want Surinaams nou een moeilijk taal. Sranatongo nou een moeilijk taal. Een moeilijk voor Spanjool en een Portugees. Ja? Dus if je niet verstaan, ne bla bla, na een showlikeur tap mi page. Want dan men ziet dat, you know, 512 of 215 MB libisma. Want dat je niet verstaan. Ja? Want me hoor me schrijft na een stranamang, toch? Want samsi una abed door ete, tak dalak apching mede guduma no demoro. No na rijk, super rijk, na arm na ser arm. U de bewust voor dat die? Dat was don leg uit.
Wes dons doi luku. Wes don luku tori. E plasu go pranif export. Yere no. Mine luka baka. Mine luka baka. Mina sande tide dat we do. If natuur gima krakti. Dat we luku se we do moro fara. Manokong tak sani en ja zogenaamd isabe morobo is mooi en waar. Iedereen heeft een bepaalde EQ voor leggen uit. Maar ik vind het van strana tongo, no go discussie na mi. Yara? Dus ja want toe man zei taki. Sabi? Dus aan het tak me bespreeks maar mensen, middag de geweldig toe. Ja, ik ben ook niet geweldig. Ik weet ook niet alles. Maar als we serieus zijn met wisranang, ik voel op een kondre, dat ik tegen me boonsani. Goed. We hebben kieswan toesma sabe app me over PCA. De maar hebben klachten. Zeker een aantal mensen hoor. Maar de één naam is meneer Van Sichem denk ik. Me informeer de PSA volgens meneer Liciano Truideman, met Tagangaman volgers, een aantal volgers bij AppMe. Om dat even te vragen. Ze zitten in Nederland. En met Tagangaman meneer Luciano Truideman. En ze zijn nu bezig, ze sturen elke dag. Wat een systeem bij crash mensen. Als u nog geen mail hebt gehad, hij vraagt dat alsjeblieft te mailen nog een keer. Want met Takama en Abrada, ik doe mijn best om zoveel mogelijk, want vanaf februari, een systeem bij crash op PCA, of PSA, sorry, PSA. En Abrada tegen me taki, het komt goed. Dus mensen van Nederland, ja, diaspora, het wordt, jullie krijgen alles en dan Kolugu Seipsa. Ja, dan heb ik dat ook voor jullie gedaan. Volgers, me volg Waloma jong. Waloma is een probleem. Waloma is van vorige regering. En dadelijk weer dat ik me bespreek. Maar dan me shiwa tu man lek waidu. Lek parmeser. Want elkaar den no. Parmeser. De mij leg uit dat regeren sapsa teki. Hey. Volgens mij een regering santoki no sapsa teki. Regering santoki. No bepap op een ready plan. Saboteki. En dan heb je een plan voor ons redders ranang. Want if men luku zegt sa, mensen, dan moet je ook terug even naar een fragment. Een fragment voor 2 minuten ongeveer. Hoe arki, anamitaki, dan kom ik even weer terug. Dat men in die 8 jaar armer is geworden, onveilig is geworden, het leven ondraaglijk is geworden. Iedereen weet dat. En iedereen wil verandering van beleid. Iedereen wil verandering van de regering. Het beroep wat we doen op het Surinaamse volk van Suriname. Als u gered wenst te worden uit deze situatie, hier is de VHP. Om met u het land Suriname te redden. Geef ons dat mandaat. Geef ons dat volledig mandaat. Samen u met de NDP werken, want het is dat tegenstrijdig. En de kiezers worden daar een beetje confusing van. Je geeft eerst aan van stem op ons, deze mannen zijn slecht. En daarna kan er misschien toch een situatie voorkomen waar u zegt van nee, we zullen kijken, want ze zijn toch goed. Ik zal uw vraag doorgeleid aan het volk van Suriname. Dat zegt u, volk van Suriname, wordt u wakker. No giu stella de politieke partij satjayu kon in een mandaat in een provincie. Dat is dat. No? Die een mandaat. Dat is dat. Die een mandaat naar AVHP.
hier aan VHP 28 zetels, met aan VHP regeert dat. Dat vraag ik aan de vorm van Suriname. Kijk wat dat maakt. De vraag is, gaat de VHP samenwerken met de NDP, die nu zo slecht is dat ze het land in een, weet ik nog, malaise hebben gebracht? Welke opties ziet de VHP om toch met de NDP, die dit land heeft voorzien, samen te werken? Dat is de vraag. In elke wijk zijn we bezig, landelijk. En het enige wat we het volk van Suriname vragen, geef ons 28 zetels om het land uit de crisis te halen. Ik heb geen enkele samenwerkingspartner nodig. Is de NDP een potentiële partner na de verkiezingen, ja of nee? Dat heb ik al 5 keer gezegd. En ik ga het nog een keer zeggen. Geef ons volledig mandaat om het land bij de crisis te halen. En wij zeggen, geef ons zeker in de buurt van 28 zetels om het land bij de crisis te halen. Maar ik kan u zeggen dit. Al gaan wij 40 zetels halen, laat mij dat vandaag niet branden. Al gaan wij 40 zetels als VHP halen. We gaan elke Surinamer betrekken om het land bij de crisis te halen. Omdat die crisis zo groot is, dat we elke Surinamer nodig gaan hebben. Dat is de visie van de VHP. Mocht de VHP toch 40 zetels hebben of het aantal maakt niet zoveel uit, maar stel 40 zetels, u alle Surinamers nodig zal hebben. Zou u ook misschien de heer Bouterse en de groep van de NDP nodig hebben om dat te doen? Als u mij 40 zetels geeft, dan begin ik nu al met uw vraag het volk van Suriname te feliciteren. Want dan heeft u afgewezen de huidige regering en de huidige leiders. Volgens u heren, moro de heren. Maar u heren, dan moet ik Charugo terugbakken. Isabi met taki, ano mi taki heren. 3 of 4 minister na VP, tak regeren Bouterse Brunswijk. U arki boom, en mi teigo toe, tak 2 weken terug, want toen man gwa Leonsberg. Kugo suku uit, smana de man. Dus test de leiders en horen voor de gek. Ja toch? Da terema drink de koffie. Nanga drink de white label, nanga blue label, nanga red label, soort label. Nanga lopende jan. Dat de oe fetang ons refi. We kos ons refi. Dat de mij drink blue label. Ubo setting. We zouden elke Surinamer bij betrekken. Elke recht ervaren toch. Wow, echte Suriname. En de voerman. Maar Saweshi. Regering Bouterse Brunswijk. Oh sorry. Regering Santoki Brunswijk. Dat alle de logo van lichtpaarse partij daarbij. Alle de map de posities ete. De massa heb je voor. Dus de regering Bouterse Brunswijk. Oh sorry mami, Jezus. Yo me kar Jezus ne. Wat heeft Jezus hiermee te maken? Regering Santoki Brunswijk. Ja toch? Werken met die logos. Met die chaprahas van de lichtpaarse partij. Dan willen wij, dat is mijn potono, met confetti makandra. Om jou schrijven. Ay, you na Japanese, you me no want you, we me want kill you. Dat de mij donga uno. U bondru kawang. Anders nooit wekong. Nooit wekong. Wat ik ga maar goed doen van kondre de mij feti. En wat anu man. Daarom met tegono. Volgens wisranang. A gap o de dalek. Ano rijk moro. Ser rijk. Nanga ser arm. U arkisa met tegono. U sabi. Mi betaki on de programma taki. En van regeren change.
bepaalde ministerie de mij go ti de mij jere, tak om mijn harde schijf verdwijnt, hoeft dat heeft alle harde schijf meegenomen. Mi ben tak en tot. De wan zei volg me, usap ete, tak sano verdwijnt. Regering met tegen baka. Communiceer na volk. Tak na volk. Want dadelijk yo tak meli baka. Dadelijk wa pikimi tak wera na amam unaka wan spoite tak tumsi full laulos ani. Kodremang wisra nang volgers. If uno bondru, hoe klaar jong. Want de malek wai doen aan een paar messer. Toch? Nama. De mij taksan sang. De jofjos ref no wang plak hamang. De mij amai taksan ni de tumansi paar messer nanga wai do. Twee meest waardeloze politieke tussen haakjes kuparis. Dat de man wang wijs. De man zorg en volk tak vader de. Ja, en de brug en de weg daar. Alleen maar malle chocolademars die ik vandaag heb gegeten, vertellen jullie aan mensen. Jullie willen mensen blind blijven houden. Zulke grote klootzakken zijn jullie. Salazar. Isap dat brasje in mijn karwasa cachorro quente toch? Você tem que vir para o Brasil para comer cachorro quente. Yera, why do? Better no conta YouTube na Facebook moro. Why ebe bigi opat? Yo, na me taxa yo. Better no kon verdedig no ware kere.